Matten zit in de stoel. Hij had geen nocht om werkjen. Hij had geen nocht om kuierjen. Het moeske zit maar wat te zitten. Zo nou en dan zucht het er heel diep. Wat moet ik toch? Zou ik misschien een beetje ziek wezen? Of zou ik misschien even uitmatten? Of, ja, dat is het. Maar waar zal ik even heen? Matten weet al wat. Hij gaat naar een reisbureau. Daar kunnen ze hem correct vertellen waar het er heen kan. Op het ruit van het reisbureau hing je prachtige kleurde posters van Spanje, Amerika, het Riesterbosk en het Ameland. Spanje is mij te gietje. Daar raadt mijn stutje en Amerika is mij wat te vier. En ja, ik ken Engels piepje. Het Riesterbosk. Nee, ik zit hem als altijd in een bosk. Ik wil naar Ameland. Lekker draven langs het strand. Joepie. Dat doe ik. De orendeis gaat het moeske maar de bus naar Halvert. De boot naar het Ameland leidt er al. Matten is er heel een dal kleer voor. Zijn koffertje zit vol met kleren. De nieuwe stipkespjama gaat ook mee. Om mijn nekken hing je een fototastel en een kieker. Ik ga wat cheese benoemen, ja. Misschien had ze dat weer op het eiland. Even zien. Wat moet ik nou doen? Een kaartje heb je vanzelfs? Want is buiten het mooi. Er binnen meer besten die een kaartje keerpje willen. Matten gaat achter in een rij staan. De kaartjeverkeerper zit in een hokje achter glas. Na een skofke had de moes een kaartje. Hij stopt het oor voort en stapt op een boot. Voor alle moezen op een stokje. Wat een grote bootjes. Die keer wel 1000. Nee, man. Die keer wel 1 miljoen moezen in. Mat ik daarop? Zo, die auto's die rieden samen op. Jongen. Matten komt erg te kwaad om alles te bezien. En dan die zee. Wat een wetter. Heel wat oors als de boskviever. Als alle bisten, auto's en fietsen aan boord binnen, begint de boot te varen. De pier van Halvert wordt lietser en lietser. Wacht je, ik ga een kikker. Dan kan ik alles heel goed zien. Even zien, lietse huisjes zag ik. En lietse auto's op een wal. Krijg squad. Matten vermaakt hem best maar de kikker. De boot vat en vat maar terug. De moes zit wet door de kikker. Zoer het Ameland haast zien kunnen? Is dat een tour? Een vuurtour? Hij ziet het verder het wet rouwen. Wat is dat? Wat lijkt er op die zoolplaats? Ik zag een beest. Een nuver beest. Het had 2 poten en een stuit. En het had geen eieren. Hier. Het lijkt naar mij. Zeebeest. Waar bist u? Het is de eerste keer in zijn moezelibben dat Matten een zeehoen zucht. Het zeehoentje zwemt naar de boot. Morgen is Matten de moes er weer. Nou maar lekker koesen. En morgen.